Welcome by Vuurmensen. This is the month of April and it is the Liefde Lezing. My excuse is that it dured so long. Okay. Vuurmensen, Ram, Leeuw Boogschutter Ophiuchus. Er is heel veel kletsen over jou en het is niet positieve kletsen. However, this transpire in je relatie, niet positief. Dus wat we gaan even bekijken is eerst de rammensen. Use de timestamp onder de video in order om te zien wat komt op voor jullie sterbeelden. Jullie zijn de ram. Ik begin met ram, dan de leeuws, dan de boogschutter, dan Ophiuchus. Use the stamp below. Nou, we gaan even kijken en wat we zien van jullie rammensen is dat we zien some deceptiveness waar je probeert balance in te brengen. Dus sommige van jullie vrouwen dat blijft thuis of voor een tijdje je relatie is niet zo goed. Je man is nou thuis. Ik zie dat je gaat even proberen even balance in je relatie terug te brengen. Nou, we zien de zware van de rozijn. En het is met een waterman, mensen of een tweeling. Dus als je bent in een relatie met een watermensen of een tweeling. Ik zie een nieuwe ontdekking van elkaar. En dit is best wel goed vanwege doordat jullie was in en uit. Jullie zien elkaar niet. En nu je brengt balance in je relatie. En dit is best wel goed. Als je balance in je relatie brengt, is dat je realiseert, je bent stuck thuis. En voor een heel lange tijd, de relatie was niet goed. En je gaat even zien dadelijk dat, ga je zo de rest van je leven? Of laat je die ander los? Of hoe ga je dit oplossen? En ik zie dat een nieuwe initiatief komt van either u of van je partner in order to bring balance in je relatie. Dus als je bent in een relatie met een waterman of met een tweeling, ik zie dat je probeert balance even in de relatie en realiseer, we weten niet wat morgen brengt. Dus we gaan even proberen in gezelligheid en in een goede manier even balance. Vanwege dat voor heel lange tijd we zijn zo ver uit elkaar. En nu breng je gewoon balance in jezelf. Dus dit is best wel positief. Wegens dat was oorlog tussen jullie twee, zeg maar zo. Je spreekt niet tegen elkaar. Je bent zoiets als dag en that's it. Gescheiden van bed en tafel. En ik zie dat een nieuw indruk komt op je pad. Voor sommige van jullie, als je bent op zoek naar een nieuwe relatie, kan je een waterman ontmoeten. En sommige van jullie kan je ook een tweeling ontmoeten. Oké? Dus dat is best wel goed als je bent op zoek op een nieuwe relatie. Nou, liefde is in de year. Ik zie je verloven. Ik zie dat sommige van jullie dat wonen samen voor een heel lange tijd. Met een vis, een stier of een maag. Je wordt verloofd. En deze persoon vraagt je de hands te gaan trouwen. Dus dit is best wel goed. Ik zie liefde is hier voor jou. Dus however this speel is dat whatever the issue en de situatie is dat je gaat even realiseren dat, weet je, dit is de liefde van mijn leven. Of hun realiseren, dit is de liefde van mijn leven. Dit is de persoon dat ik wil de rest van mijn leven even door mijn leven meten. Ja, ik ga het ten huwelijk vragen. Dus als je bent in een relatie met een vis, een stier of een maag, die ga je ten huwelijk vragen. Als we bekijken, sommige van jullie, de eind komt in je relatie. Als je was in een relatie met een nog ram of met een kreef, ik zie dat jullie relatie komt tot de eind, gelatenheid.
de eind van een relatie. Dus gelatenheid, de eind van de relatie. Dus whoever dit speelt en hoe dit komt op voor jullie. Als je bent in een relatie met een andere ram of een kreef. Ik zie je wordt verlaten. Oké, van deze kreef heb genoeg. Of deze ram heb genoeg. En je kan geen beslissing maken. En ze laat je achter. En ze gaat vooruit in het leven. Nou, ik zie een scheiden. En de scheiden en de verlatenheid is door geld. Dus ik zie, het is moeilijk voor sommigen van jullie dat was in een relatie. Het is een karmatic relatie met een ram. En door geld, ik zie dat je besloten deze persoon achter jou te verlaten. En je gaat even verder op. Dan gaan we even verder. We bekijken de dames. De dames 30 tussen 30 en 50 jaar. Je wordt gescheiden. En eind komt naar de relatie. Er is geen nieuwe start. En dit is Pluto met Venus. Dus Pluto met Venus is de eind van een relatie. En de koffentjes is hier is om te zeggen dat je relatie of je huwelijk is beëindigd. Dus however this affect you as you was in een relatie met een Scorpion of een weeskal. Ik zie de eind hier van je relatie, oké? En het zegt verdrietigheid vanwege het eind van je relatie. Verdrietigheid vanwege het eind van je relatie. Nou, ik zie dat je bezetting samen wordt gedeeld. Whoever dit gaat even uitwerken. Je bezetting wordt samen verdeeld. En dit is best wel goed. In een goede manier. However dat speelt. Ik zie dat het gaat in een netjesorde goed verdeeld. Oké. Dan ik zie de genezing van de aardchakra. En door whatever verdriet in de leven van jullie ram. Ik zie sommige van jullie, especially mensen dat verdriet daarvoor. En genezing van de hartchakra is hier. Dus dit is best wel goed vanwege je overkomt de verlatenheid. En je overkomt de verdriet van de scheiding. De verdriet van de eind van je relatie. En een nieuwe liefde komt best wel binnen. Dus als je hebt je hartchakra genezen van de verdriet van de ex. Nou komt nieuwe liefde binnen voor jou. En de nieuwe liefde komt via Scorpionnetje, de weeskal en de boodschattermensen. Dus deze zijn de mensen dat gaat even binnenkomen om te zeggen. Weet je, ze vindt je best wel leuk. Ze wil in een relatie met jou. However this opkomt voor jou. Ik zie de energie van Pluto, Venus en Jupiter. En dat is de Scorpion, de weeskal en de boodschatter. Dus, oké. De mensen dat hebben gekozen om zijn hartchakra te genezen. Ik zie genezing komt binnen en in een zeer positieve manier. Ik zie eind van huwelijk, eind van relatie. En het is vanwege de issue met geld. Het is een beetje jammer dat door geld mensen beslissen uit de relatie te gaan. Maar ik zie dat deze problemen, especially voor sommigen van jullie dat was getrouwd met iemand. De persoon heeft een geldprobleem. En dat is de reden waarom de persoon denkt, ja, ik wil hier niet meer kloppen aan jou. Vanwege je geldsituatie kom ik niet verder in mijn leven. Dus however dat is gespeeld voor jullie. Nou, ik wens jullie de beste. En voor de mensen dat is op zoek naar liefde, het komt via de Scorpionnetje, de stier en de boodschatter. Nou, we gaan even bekijken de Leeuws. Nou, voor jullie Leeuws, ik zie dat sommige van jullie Leeuws have ontmoeten, want this is Uranus and the moon.
En dit heeft mee te maken met de waterman en de kreef. Nou, whatever the issue is en de situatie, ik zie verandering komt op in je relatie. En dit is best wel een goed teken, omdat ik zie dat jullie moeten best wel neem de kans om even te zien wat is hier in deze relatie voor jou. Dus het is zo, het is misschien iemand zit een tijdje, je zit met een tijdje met iemand om te gaan. En dan die wil een nieuwe stap in de relatie gaan zetten. En als het is een waterman of een krevel, moet je best wel ja zeggen. Dus het is zoiets, ja, je ziet iemand af en toe. En nou, de persoon zegt, ja, door, weet je, wil je dat we gaan samenwonen? Vanwege dat we kan elkaar niet zien vanwege de shutdown. En jullie maken de beslissing om even bij een of die ander in huis in te trekken tot dat. Het is goed gekomen dat jullie kan een van je flat of apartment opgeven. However, dit spel, ik zie dit gebeurt voor jou, oké? Dan zien wij de energie van de klok. Nou, de energie van de klok, het is destined voor de eind van een relatie of de succes voor een relatie. Nou, het kan in een verschillende manier, omdat we hebben afhankelijkheid hier. En de afhankelijkheid heeft mee te maken met mensen in relatie met een waterman of met een tweeling. Whatever the issue en de situatie is, als je bent in een relatie met een waterman of een weeskal of een tweeling. Ik zie dat het was destined voor het te beëindigen of destined voor het te worden een succes. Nou, ik kan op verschillende manieren. Het is meer, ik kijk op de goede richting. Je relatie gaat op de goede richting met deze persoon. Omdat je realiseert, het was destined dat ik in relatie met deze persoon. Deze persoon was gestuurd voor mij. En dit is best wel goed, omdat it is a time where the clock tick-tock. En het heeft mee te maken met afhankelijkheid, oké? Dus however this affect je in je relatie is tussen een waterman en een weeskal. En het is op een positieve richting. Ik zie geen slechte dingen hier rond voor jullie Leo's. Nou, jullie Leo's behind een relatie met een crave persoon. En dit was een karmatic relatie. Er was heel veel, deze relatie was overal. Het was een vloe. Het was iemand die zit aan iedereen, lekker met iedereen. Het is iemand die heeft geld, die verspreidt zichzelf en zijn geld. En ik zie dat dit is just een karmatic relatie. Er is just gewoon heel veel turmoil tussen u en deze persoon. En ik zie spreekwoorden. En wanneer spreekwoorden komen op, het is met de Mercurius en de Mars. Mercurius en de Mars en spreekwoorden. Nou, wat dit heeft mee te maken is dat het is gewoon een karmatic relatie. Dus sommige van jullie kunnen in een relatie met een crave persoon en de crane persoon. However, this gebeurt, spreekwoorden komen tussen jullie twee en de crave persoon gaat even zeggen, ja, ik heb iemand anders en dit is veel beter voor mij. Of sommige van jullie komen achter dat een man of iemand dat je ziet dat is financial stability is overal aan iedereen. Dus however de speel kom je hier achter om te weten. Het is voor jou om te kiezen als je wilt doorgaan met deze persoon. Dus wat zien wij hier is dat vrouwen 30, tussen 30 en 45 komen achter deceptiveness. En dat heeft mee te maken, deze deceptiveness heeft mee te maken met een boogschutter en een kreef. Een boogschutter en een kreef heeft some deceptiveness gedaan. Emotionele vrijheid. Dus ik zie dat jullie dames 30 tot 45 gaat even aan je heart chakra even gaan verwerken. Omdat je komt achter dat een boogschutter en een kreef of some deceptiveness gedaan. En de waarheid is nou boven water gekomen. En ik zie je proberen je heart chakra even te genezen van de deceptiveness dat was gecreëerd door een boogschutter en een crave mensen. En je gaat even deze issue en situatie proberen te genezen.
En de enige manier dat je kan genezen is om te snappen dat deze persoon of deze mensen, mannen of vrouw, dat heb je dit gedaan, is gewoon een karmatic issue en een situatie. Verlaat het, vergeet het. Het is moeilijk, maar je krijgt tijd om deze mensen om te vergeten, omdat precies wat ze hebben tegen u gedaan, wordt bij ze ook gedaan. Oké? Omdat wat ze gaat even realiseren, dat hetzelfde wat ze vliegt bij jou, gaat echt bij ze. Dus als ze verlaat je voor een of de ander, dan ze gaat die andere persoon verlaten voor iemand anders. Dus echt, als mensen snappen hoe relatie en karma werken, dan zullen jullie veel beter jezelf kunnen genezen van verdriet, liefdeverdriet. Ik zie dat jullie gaat jezelf opnieuw even bouwen van some deceptiveness en an addiction. Sommige van jullie was in een relatie met een vismensen of een kreefmensen. En u of deze persoon kunnen echt verslaving hebben. Nou, verslaving is op verschillende manieren. Ik kan verslaven op seks, ik kan verslaven op drugs, ik kan verslaven op root seks, ik kan verslaven op gewoon seks. En however dit spel, ik zie dat je laat deze persoon uit je leven, omdat sommige van jullie realiseren, dit is niet de richting dat ik wil op. Ik kan deze persoon niet veranderen. En ik zeg het altijd, als je wil iemand veranderen, moet je niet in een relatie met de persoon gaan, oké? Omdat het is niet jouw probleem om iemand vanaf de verslaving af te halen. Ze moeten zelf realiseren dat ze is verslaven. En ze moet een oplossing, een hulpoplossing gaan zoeken. Oké? Mensen zijn volwassen genoeg. Het is geen kind. Het is een volwassen mens. Dus ze moet zelf het gaan uitzoeken. Dus het is best wel een maand voor jullie Leeuws. Dus heel veel verdriet voor jullie Leeuws. Maar ja, zo is het, dames en heren. En soms is het positief, soms is het negatief. Maar we moeten even werken met wat we hebben, oké? En we gaan even bekijken. Sommige van jullie, dat heeft iemand een relatie in het buitenland. Mars en Venus ontmoeten uit. Ik zie dat sommige van jullie gaat iemand ontmoeten in de buitenlanders. Of ik ken een buitenlanders persoon. Of je gaat iemand ontmoeten in het buitenland. Oké? Nou, deze relatie kan goed gaan. Dus sommige van jullie kunnen jullie boodschappen mensen kunnen een ram of een stier in het buitenland ontmoeten. Dus is de energie van positief deze relatie zal goed gaan totdat het komt tot een eind wanneer jullie twee gaan elkaar niet zien. Maar momenteel, het is goed. Ik hoop dat het niet de Nigerian Loverboys. Dames en heren, ik vraag je alsjeblieft. Die mensen zijn zo deceptief. Blijf hier af, oké? Omdat zoek iemand vanaf een Nederlands website. Omdat je weet niet wat deze buitenlandse mensen hebben achter de kies. Omdat in sommige Afrikaanse landen hebben ze op reclame op televisie om jou te vertellen hoe je ze moet oplichten. Western world mensen. Dus alsjeblieft, als je bent op zoek naar een relatie met iemand in het buitenland, ga in Spanje, in Italië, noem maar erop. In Frankrijk, maar in Europa, dus je kan echt op zoek naar de mensen als ze echt de waarheid vertellen, omdat ik zie te veel van Nederlandse door deze bocht gegaan. Nou, dat was voor boodschappen mensen. Nou, geloof niet alles, omdat sommige van jullie is begonnen een relatie met iemand in het buitenland, maar deze persoon is een andere. De energie van de slang is altijd een derde persoon en het is altijd een vrouw. Dus niet alles geloof wat deze persoon zegt. Als hij zegt dat hij heeft geen
vrouw of geen man, niet vol geloof, daar is een derde partij. Nou, ik zie heel veel passion en dat is best wel goed. En de passion heeft mee te maken met de 6 van stability. Maar de passion is nou over vanwege dat je realiseert dat een scorpionetje en een weeskal, als je bent in een relatie of je ziet vroeger een scorpion en een weeskal, is dat deze 2 mensen is alleen voor de seks. En je gaat even realiseren dat de weeskal is willen delen met jou geld voor seks. En jij bent zoiets als, ja, sorry hè. Ja, en dat is het. Ja, mijn vraag is altijd... ik vind het zo disrespectful als een man gaat dat tegen een vrouw doen. Als de vrouw is niet iemand die werkt in de club of zo. Ik vind het zeer disrespectful. Dat is mijn mening. Maar ik zie dat sommige van jullie had deze persoon gezien voor een tijdje. Either een scorpion of een weeskal. En weet je, het was goed. Maar dan op een bepaald moment je realiseert. Ja, deze persoon is... wordt een beetje te overdrijven. Iedere keer aan de telefoon, dat soort van ding. En als je werkt in een club of zo, ik zie dat deze persoon wil even connectie of een relatie met jou. En jij bent zoiets als, hey, dat wil ik niet. Ik wil gewoon werken, je betaalt mij en that's it. So, however, het speelt voor jullie. Het hangt van wie je bent. Maar ik zie dat hij offert jullie liefde en heel veel financial status, abundance. Maar jij bent zoiets als, nee, ik moet niks met jou. However het overkomt en wie je bent als een persoon. Ik zie dat voor sommige van jullie, het is zoiets als, ja, je wil mij kopen. Maar dat wil ik niet eigenlijk. Dus however het speelt voor jullie. Nou, ik zie mensen in open relatie is zeer blij. Ik zie dat sommige van jullie, dat is in een open relatie met een vis of een ram. Ik vind het, dat jullie vinden het gezellig. Ik zie dat je realiseert, oké, is goed, prima. Ik zie dat de vismensen geven je heel veel cadeau. En hou je soepel, hou je zoet. Dus jij bent zoiets als, oké, hij is getrouwd, maar ja, hij geeft me wat ik wil en ja, prima. Maar voor de rampersoon, jullie zijn zoiets als, nee, deze persoon is overal. Daar is ook een andere. En je denkt, oké, ik wil een open relatie met jou, maar jij bent niet met een andere, maar jij bent met meerdere. Dit wil ik niet. Dus ik zie dat jullie gaat de kraan dik gooien. Oké? Dus het is best wel goed met de vispersoon. Omdat de vispersoon geeft je. Maar met de rampersoon is zoiets als je denkt. Hey, jij wil ik iets van krijgen. Is goed. Want jij bent niet met alleen 1 persoon. Maar meerdere persoon. Laat het even. Nou, voor de dames 18 tot en met 35. Heel veel liefde komt naar jou naartoe. Ik zie dat jullie is door een moeilijke tijd is geweest. However, dat is gespeeld. Jullie waren door een moeilijke tijd geweest. Nou is het over. Nou, je bent over een deceptive situatie dat is gespeeld in je leven. Je hebt het achter jou verlaten. En ik zie nieuwe liefde komt binnen. Via een scorpionetje. En some voor jullie via een crave persoon. Dus heel goed omdat je verbouw je hartchakra. Je verbouw jezelf naar verdriet, deceptiveness. Dat was daar. Je hebt jezelf genezen in een positieve manier. En nou, je bent op zoek omdat nou de deur wordt geopend naar nieuwe liefde voor jullie. En je neemt een nieuwe stappen binnen en dat is best wel goed. Dus ik zie heel veel van jullie succesvolle relatie. Heel veel van jullie jonge dames 18 tot 45 komen achter deceptiveness in je relatie. Either met sommige van jullie gaat je relatie verlaten. En dat is doordat je realiseert, je bent in een open relatie, maar je partner ziet meerdere mensen. Je gaat het even loslaten.
Dus ik zie positive alignment van energy. Voor de rest van jullie dat ik heb niet opgenomen. De relatie is best wel goed. Ik zie positive alignment van energy. Voor de rest, ik zie dat sommige van jullie dat verlaat je man. Dat is een ram. Is omdat die energy hebben mee te maken met geld, oké? Dus vanaf daar. We gaan even verder en we gaan even zien hier wat gebeurt voor de Ophiuchus. Nou, Ophiuchus, ik zie dat sommige van jullie wordt verdriet over een relatie met een steenbok of een maag. Nou, als sommige van jullie zien een steenbok of een maag in de islands of zo, of in een onder-island of een andere tropische plaats, je wordt verdrietig over deze relatie vanwege doordat je komt achter dat deze persoon zag iemand anders in hun woonplaats, oké? En dit is echt voor mensen dat zien onder mensen dat wonen op een eiland of in een tropisch paradise plaatsen. Je komt achter dat deze persoon zie iemand anders. Dus whoever dat speelt, je ziet dat verdriet komt voor u als je bent in een relatie met een steenbok of een maagmensen. De twee zijn eigenlijk samen met elkaar. Zo. We gaan even verder. Er is een cycle. Een cycle is over vanwege dat sommige van jullie was in een relatie met een runner. Een runner is iemand die wil even in en out, up, in en out je leven, in en out je bed, in en out en wil geen vaste verbanden aan jou. En ik zie dat je behind deze cycle en zegt, luister, als je geen stabiele relatie geeft, hoef je niet meer om te komen. En deze cycle is echt nou over, omdat deze persoon realiseert dat ze kan je niet meer manipuleren. Dus als je was with a runner, dat is een waterman of een stier, ik zie dat je behind deze relatie, oké? Deze cycle is nou over. De passion en de seks en de passion en alles was goed, maar nou realiseer je dat deze persoon wil echt geen vaste relatie, maar wil gewoon één in en out. En nou vind je, nee, het is moeilijke tijd. Ik wil gewoon een stabiele relatie. Als je kan me dat niet geven, toedeledoe. En ik vind dat je hebt correct hierop. Passion. Sommige van jullie was in een relatie met een waterman of een kreefpersoon. En je komt achter dat de kreefpersoon was in een relatie met iemand anders. Met een waterman persoon, je wil afstand houden van deze persoon. Je vindt dat het is goed, het is fijn. Maar ik wil even tijd voor mezelf om na te denken, wat wil ik, oké? En ik denk dat je hebt de recht om dat even een afstand te nemen in orde om te zien wat het is dat je wil. Hoe kan je beslissen wat je wil vanwege doordat je moet even rust nemen. Rust nemen vanwege dat je komt achter some onverwachte informatie komt naar je toe over een waterman en een kreefpersoon. Of als je was in een relatie met een waterman, je hoort dat deze waterman is met een kreef. Als je was in een relatie met de kreefmensen, je hoort dat de kreef en de waterman has it. Maar some onverwachte informatie en je zet deze twee af. Je wil momenteel tijd nemen om even, omdat de persoon en jou hebben zo'n passionate relatie. En nou, je wil even nadenken. Nou dat ik weet hoe het zit, wil ik gaan delen met anderen. En ik denk dat het is een goede tijd om na te luisteren naar je eigen zelf. Nou, sommige van jullie wordt gevraagd in de huwelijksboot te stappen. En het is via een boogschutter of een ram. Dus een boogschutter of een ram ga je even vragen in de huwelijksboot te gaan stoppen. En ik vind dat je moet ja zeggen. Zeg maar ja, omdat ze wil en een sterke verbinding met jou gaan maken.
Dus ze gaat je even vragen samen met jou in de huwelijksboot te stappen. Ik zeg ja, vanwege doordat als je hebt het goed met deze persoon, een goede relatie, je kan er goed op schieten. Ik denk dat deze persoon wil gewoon dat jij krijgt een balance als er is iets dat gebeurt bij ze, dat je wordt daarvoor zorgen dat je bent oké. Ik zie heel veel mensen denken aan open relatie van momenteel eenzaamheid. Verdrijf je of verdroof je in dat directie. En ik zie dat je bent open om iemand te zien, ook als je weet dat de persoon ziet iemand. Maar door de eenheid, ja, je bent zo alleen. Je dacht, oké, ik ga dat even proberen om even daar samen. En dat is voor de jonge mensen. Heel veel jonge vrouwen gaat kiezen voor open relatie vanwege dat de eenzaamheid maakt je echt gek. Oké? En dat is oké. Dat is verstandelijk in deze tijd. Nou, heel veel informatie komt over dat een vispersoon en een stierpersoon was samen met elkaar. Sommige van jullie was niet van op de hoogte. Maar whatever de informatie dat komt is door seduction. Dus je komt achter om te weten als je bent in een relatie met een vis, dat deze vis zit overal te happen. Te happen van anderen. Dus however dit gebeurt in de spel, ik zie dat heel veel informatie komt naar jou naartoe. En this is the energy dat Leeuw is en was in de midst van je relatie. En dat ga je even realiseren dat deze persoon zit je achter je rug te happen met de vis of met de ram. Maar informatie komt, omdat dit is over informatie, succes en growth over om te horen. Sommige van jullie, dat is in een relatie met een vis of een ram. Het wordt een succesvolle relatie, oké? Deze persoon kunnen voor heel lange tijd zitten te seduceren, oké? Want de ram gaat echt achter. Als een ram wil jij, die gaat niet los. En die krijg ik van elkaar. Dus een ram of een stier was echt achter sommige van jullie. En eindelijk, ze gaat echt de verbinding dat ze wil. Ze probeert jou een heel lange tijd seductief te maken. Eindelijk gaat het gebeuren. Het kan ook dat sommige van jullie besloten group sex in te gaan. Oké, this is een van de kaart van group sex. Dus however dat speelt voor jou. Nou, iedereen heeft zijn eigen dingen. Sorry. Genoten daarvan. Ik ga, namaste. Tot de volgende keer.